Het is wel leuk, zo'n vrede ik kom al je Hollandse mensen binnen, mij inderdaad voedselpakketten. Maar ik hier van de organisatie van het Glamour Beach Festival. Ik denk, wacht even. Is dat net valt weer Simmer? Ja, het is nog een beetje ver weg, maar we hebben wel een hele leuke primeur. Dit is vrouwtje en die kan zich even melden. Die zit lekker onder een bak koffie. Ik zit er maar stek voor het mij komen. Want je mag een leuke headliner. Ja, dit is een muziekprogramma. Een leuke goeie naam. Ja, Anouk hebben we geboekt. Fantastisch. Ja. Ja, stoer hè? Die weer in het Nijs is trouwens, naar je plaat uit. Eurovisie Songfestival, noem maar voor treintje had ze het er ook skreun. Kost dat de moeite om zo'n dame mijn hele band bij hem op dat festival te krijgen? Ze treedt heel weinig op. Dit is ook de enige show in Noord-Nederland die ze gaat doen aankomend jaar. Dus daar zijn we natuurlijk ontzettend blij mee. En met veel moeite hebben we het geregeld en super trots op. Dus de kaartverkoop is vandaag begonnen. Wauw, Glamour Beach dus. Nou ja, Friese festivals, we stiepen het graag in Noorderwien. Zeker dit festival. Maar in ieder geval, Anouk, is de rest al bekend? Dat ik net met daar volgens mij. Nou, dat er niet meer toe doet. Nee. Ja, ik hoor er heel graag. Nog een heleboel andere leuke artiesten boeken. Maar voor nu hebben we Anouk. En daar is de kaartverkoop mee begonnen. En de komende maanden gaan we de rest van het programma invullen. Want het zijn 4 dagen. Dus ik denk niet dat zij 4 dagen lang komt zingen. Nee. Nou, we hadden van Simmer een heel soort omdenken hoe jong. Verschillende podia, dus zij staat alleen 4 dagen. Net alleen in muziek. Domitek werd dit hier wat breder. Het is een strandfestival. Dus je hebt sowieso natuurlijk al wel een hele bijzondere setting in Friesland hiermee. En ja, we willen eigenlijk nog wel meer beleving. Ik heb ook gehoord dat dit jaar heel mooi weer gaat worden. Dus dat... Hok die jongen, hè? Ja, Dit is hier op beeld. Dit is op televisie. Oké, nou, ik kan niet uitsprakelijk gehouden worden, maar... Ik knip het uit, zet op YouTube. Goed hè. Glamour Beach, nog even de data. Wanneer is het precies? 20 tot en met 23 augustus. Dus van donderdag tot zondag. Maar Anouk, dat is helemaal te gek. Hoeveel whisky hij hem daar van sturen, Martin? Of sigaren? Hoeveel gaat dat? Ja, Jens en Jan hebben even hun charmers in de strijd gegooid. En dan komt het altijd goed. Gek nice. Leuk dat Anouk naar Friesland komt. Exclusief, hè? Want inderdaad, ze spelen het net zo vaak. Leuk dus te wees. Dankjewel. Ja, jullie bedankt. Oké, van Glamour Beach.